1-1. Twee-1. Hij raakt me gewoon hier. Ja, doe je been. 3-1. Doe je been. Oei, 3-1. Kom, pak door. Blijf bewegen, los op je voeten. Los op je voeten, 3-1, kom op. Ja, weet je dat? Ja, moet ik nog voor. Kom maar, kort sprint. Oei, lekker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hoog knieën terug. Trek ze op, blijf gaan, lekker. Dit is goed. Zitten. 3, 2, 1, go! Ja, dat is goed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hoog knieën terug. Trek op. Dit is goed. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hoog knieën terug. Tik. Lekker jongen, lekker. Klasse. Zitten. 1, 2, 3 en gas geven. Kom maar, sprint. Lekker, dan komt hij weer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, kom. 13, 14, 15, hoog knieën terug. Kom, maak af. Lekker. Drie, 2, 1, go! Tien seconden, hè? Ja. Wat doe je? Kom, herstel, juist. Bam. Black leather glove, no sequin.